Dit is het racket. Ja, een beetje oorster dan een tennisracket. En dit is het baltje, ook een beetje oorster dan het baltje voor het tennis. Pickleball is een rage die vanuit Amerika naar Nederland oerwaaid is. Het spel is een combinatie van tennis, tafeltennis en badminton. Zo'n kwart kan men ook in Mitslewier pickleball spelen. Wij hadden verkozen om pickleball een beetje in de spotlight te zetten. En vanuit de tennisvereniging hebben we gedacht, we organiseren een heel project eromheen. We hadden basisscholen uitnodigen om mee te doen. En dus ja, je zinkist ben ze er wel enthousiast door. Meerdere basisscholen uit de regio dienen mij onder de kliniek. We hebben zo'n 144 basisscholen bij enthousiast meedienen en haar energie kwijt kunnen. We zijn pickleball aan het spelen en het is best aardig wel leuk. En waarom is het zo leuk? Ja, nou, dat doet het gewoon net in een eentje. Dat doet het wel met een groepje van 4 of met 5. Het gaat wel goed en het is heel leuk, want ik ga les aan tennis doen. Hoe is dat tennisje maar in vergelijking met pickleball? Pickleball is mijn oorbaltje en mijn racket. Want de racket met tennisje is roenig en de bal is gewoon wat meer stuitend. Waarom is het zo leuk voor bijen? Nou, omdat het heel makkelijk is om te leren. Het is laagdrempelig. Het ben heel snel balgevoel je mee, sneller als met tennis. Omdat het racket is lietser, de bal had een oren volume steeds maar. En ze hebben eerder het balgevoel bij pickleball dan bij tennis. Op sneun 15 juni staat de hele dag in het teken van pickleball. Maandag is er een toernooi voor bijen en middags volgt een kliniek voor volwassenen.